De Frieske brandwacht hoeft net te besparen. Er is wat betiezing oer omdat de orenkorpsen in Nederland 40 miljoen euro bezuinigje matten. De Frieske brandwacht had verliezen hier al €1 miljoen op een begrutting van dik 24 miljoen besparen, troch een efficiënter werkende organisatie. Er liep het een eind te komen aan de Tjerkenstraat in Ljouwert. De algemene tjerkerie van de protestantse gemeente wil de Pelikaantjerken verkeerpje aan de Pelikoepelwijk. Die groep had hem afsplitst van de protestantse gemeente. Het gebouw kent zijn merkconforme prijzen oernaam worden. De vierde Saskia Dwestrit in Ljouwert beziekt om de klimaatvriendelijkste stritten van Nederland te worden. De stritten docht mooi aan de landelijke wedstrijd hier Klimaatstraatfeest. Daarbij kunnen stritten punten winnen troch maar zo volle mogelijk boorleur energie te besparen. De haatprijs is €10.000. Een soort paken en beppes in het Natuurmuseum Friesland joert. De actie dat een band paken als beppen als tagongskaartje meenemen liep het nog hield dit een succes. De musea in Friesland krijgen geen subsidie meer voor de campagne, maar het liep het geen invloed te hebben op de gruttere musea. Nieuw flinke opklarings en droeg. Vannacht in het kustgebied een enkele bui. De temperatuur is 1 of 2 graden. Er is kans op froostende groen. Morgen komt de zinnen erbij en wordt het 6 graden. Jongens werd toenemende bewolking, dan wordt het 1 graad boven 0.